Als je één keer het wedstrijdelement van het inlineskaten ervaren hast, ja, dat is zo machtig mooi om te doen. Daar kun je alleen maar een passie voor ontwikkelen, zeg maar. Het is een droom die uitkomt voor inlineskater Jelmar Hempenius van Burgum. Hij maakt toen 2 weken zijn debuut op het WK in Argentinië. Dat hij uitkomt op de 100 meter sprint. Dat is gewoon jocht uit, 3 man naast elkaar. Ja, eigenlijk als een soort dragrace. En tegelijk op het startschot voort. En die het snelste of de winnaar van de rit die je telkens terug naar de volgende ronde. Totdat de 3 rieders oerbluwen die voor de finale voor de medailles strijden. Het Nederlands team bestaat uit 5 skaters. 3 vrouwen en 2 mannen. Naast Hempenius reist het ek Ruud Dijkstra van het Heerenveen naar Buenos Aires. We zijn nu in de voorbereiding voor WK in Argentinië, wat over 2 weken begint. Een kleine 2 weken al. En ja, dat wordt denk ik mijn 10e of 11e WK, dus ik doe al een tijdje mee. Dan moeten we die toch echt wel een routinier nemen. Ja, dat kun je wel zeggen. Zo voel ik mezelf eigenlijk niet, maar dat kun je wel zeggen inderdaad. Vergeleken met de andere rijders, dan ben ik wel een stukje ouder als de rest. Dus dan mag je me toch een beetje routinier noemen inderdaad. Ik denk het wordt wel een mooi toernooi voor hun. En logisch, ik denk dat zij kijken naar een beetje anders. Omdat voor Jelmar, wat ik zeg, voor hem is helemaal nieuw. Dus het wordt ook voor hem best een mooie ervaring. En met Roerti denk ik gaat ook iets meer om te kijken als het dit jaar kan wel iets mooi presteren, denk ik, voor Roert. Dus voor Roert is het meer, oké, het moet. En voor Jelmar is het denk ik een beetje meer, oké, ik heb nu mijn eigen plaats en we kijken wel even. Dat is begonnen in de Westerijn. Dat klopt, ja. Bij de skielervereniging ITS in de Westerijn. Dat weer toen nog een redelijk lietse vereniging. Maar die is de afgelopen jaren uitgegroeid tot ik denk de grootste van Friesland en een van de grotere verenigingen in Nederland überhaupt. Na je weekend stapt Hempenius in het vliegtuig naar Argentinië. Dan kan hij zien hoe hij in de merk leidt. Ik denk net dat het reëel is om te zeggen dat ik daar mijn medaille voortga. Maar ik ga wel voor top 10 notering. En ik denk dat dat wel een inschatting is voor prestatie die haalbaar is. Ja. Dan zoest tevreden wezen op die eerste WK top 10? Dan zou ik zeker tevreden zijn, ja, absoluut.